Luchtvaartmaatschappij Transavia heeft nog steeds interesse om gebruik te maken van Lelystad Airport. Als het vliegveld tenminste ooit open gaat voor vakantievluchten. Dat Transavia inmiddels ook kijkt naar Brussel voor een nieuwe thuisbasis, verandert daar niks aan. Praten we erover met verslaggever Koen Peters. Koen, goedemiddag. Wat is nou eigenlijk de stand van zaken met Lelystad Airport? Is het nog steeds onduidelijk? Het is toch nu niet duidelijk of het nou open gaat, ja of nee? Nee, klopt. We wachten nog steeds op het verlossende antwoord. Gaat het inderdaad ooit open? Hè? Alles is af. Start- en landingsbaan is verlengd. De terminal staat er. Er is een brandweerkorps actief op het vliegveld. Luchtverkeersleiding is er. Dus eigenlijk is alles gereed. Als je gewoon kijkt wat daar is neergezet. Maar er moet nog wel het een en ander aan regelgeving geregeld worden. Daar moet Lelystad Airport aan voldoen. De natuurvergunning moet er komen. Maar eigenlijk komt het erop neer dat het gewoon een politieke keuze is. Gaan we dat vliegveld openen voor vakantievluchten? Ja of nee? En dat doet dit kabinet, dit demissionaire kabinet, doet dat niet meer. Dus het is de vraag, wat gaat een nieuw kabinet daarover beslissen? Dus daar is het eigenlijk wel wachten op. Dat zullen de eerste stappen zijn die gezet gaan worden. Nu heeft Transavia er oog laten vallen op Brussel, op Zaventem, als ik het goed heb. Daar staat eigenlijk dan los van Lelystad Airport dat niet open gaat? Ja, nou, dat was de vraag die het opriep. Het bericht in het FD, het Financiële Dagblad, interview met de directeur van Transavia. Dat ging over een aantal onderwerpen. Bijvoorbeeld over de prijs die Transavia aan Schiphol moet betalen om daar vandaan te mogen vliegen. Nou, daarvan zegt Transavia dat wordt veel te veel verhoogd. En in datzelfde gesprek kwam naar voren dat Transavia dus kijkt naar Brussel, naar Zaventem inderdaad, om daar vandaan te gaan vliegen. Daar vandaan vakantievluchten uit te gaan voeren. En ja, toen was de vraag bij mij van wat betekent dat voor Lelystad Airport? Want als je kiest voor Brussel om daar zeg maar een hele nieuwe operatie te starten, betekent dat dat je dan eigenlijk afscheid hebt genomen van het idee, nou, Lelystad, dat gaat ooit nog gebeuren. Transavia zegt nee, dat staat los van elkaar. Brussel, daar keken we ook eind 2019 al naar. Ja, toen kwam corona, toen is dat allemaal op de lange baan geschoven. En nu je ziet dat het aantal mensen dat weer in een vliegtuig stapt weer ja, toch toeneemt of aantrekt. Hè. We zitten nog niet op het niveau van voor corona, zeggen ze bij Transavia, maar het gaat wel die kant op. Ja, wordt het dus ook weer tijd om te kijken van waar kunnen wij verder groeien. En ja, dan valt ons oog nu op Brussel. Daar zou dat kunnen. Is nog niet gezegd dat we het doen, maar we gaan het onderzoeken. En Lelystad, ja, nog wel steeds interesse. Maar goed, daar zeggen ze ook, ja, we weten niet wat er met Lelystad Airport gaat gebeuren. Dus dat wachten wij maar netjes af. En mocht daar dan ooit over besloten worden, daar vandaan mag ook gevlogen worden. Ja, dan gaan we daar toch wel serieus naar kijken of we dat ook kunnen gaan doen. Ja, maar je zegt net al, het vliegveld ligt er eigenlijk al helemaal klaar voor, inclusief personeel. Maar ik ben in de loop der maanden, misschien wel jaren, de tel kwijtgeraakt. Waar hangt het nou eigenlijk nog om of Lelystad Airport open gaat, ja of nee? Ja, groot gelijk hoor, dat je de tel inderdaad af en toe kwijtraakt. Want je krijgt steeds weer berichten van dit is niet in orde, dat wordt uitgesteld. Nou goed, er zijn dus een aantal zaken waar ze gewoon nog aan moeten voldoen. Maar het blijft echt toch wel gewoon een politieke keuze die gemaakt moet worden. Zegt een nieuw kabinet straks, ja, we willen dat dat vliegveld open gaat, of toch, hè, zeker met de hele discussie die speelt over stikstof, gevolgen voor het milieu, kiezen ze ervoor om het niet te doen. En dan ja, kan je er eigenlijk ook niet van op aan van tevoren, wat komt daar dan uit? Dat zullen dan onderhandelingen worden, een formatie. En ja, er worden dingen tegen elkaar uit onderhandeld. Dus dan is het maar net, ja, hoe pakken die onderhandelingen uit? Krijgt bijvoorbeeld de VVD gelijk of haar zin? Die willen wel dat het vliegveld open gaat, maar nou, andere partijen die staan daar toch wat kritischer tegenover. Of die zien het helemaal niet zitten. Ja, stel nou een nieuw kabinet zegt over een paar maanden, we willen dat het vliegveld open gaat. Vertrekken dan de eerste vluchten ook al heel snel daarna? Nee, luchtvaartmaatschappijen, Transavia, een aantal anderen hebben in het verleden alles aangegeven. Wij kunnen niet zeg maar zeggen, nou, volgende maand gaan we vanaf een nieuw vliegveld vliegen. Want dat moet allemaal gepland worden. Ze verkopen die tickets natuurlijk van tevoren. Zij hebben een heel netwerk wat ze nou, op een bepaalde manier invullen. En die zeggen, we hebben echt wel een aantal maanden, nou, pak een beetje half jaar tot 9 maanden nodig om zoiets te gaan regelen. Dus ook al zeggen ze, bij wijze van spreken over 3 maanden, nou, Lelystad Airport mag open en alles is geregeld, dan duurt het alsnog echt maanden voordat er ook echt vakantievluchten vertrekken. Mocht het ooit zo ver komen, want de kans bestaat dus ook, en die is vrij groot, dat het vliegveld gewoon er blijft liggen zoals het er nu bij ligt, met alle voorzieningen er wel, maar geen vliegtuigen en geen vakantiegangers. Verslaggever Koen Peters, dankjewel.